Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan de geschiedenis van de Vredeskerk, die in 1964 in gebruik genomen werd. Grote voortrekker bij de bouw van de kerk was pastoor Gerets. Het gebouw, dat ook moest dienen als vredescentrum, kwam mede tot stand dankzij bijdragen van vrienden en vijanden uit de oorlog. Na het gereedkomen van de kerk bleek het echter weinig dienst te doen als vredescentrum, maar vooral als parochiekerk voor het Molenplein en Velten. Kijkt u mee naar een stukje geschiedenis van een kerk die in tegenstelling tot vele andere kerken maar een korte historie heeft. Op 3 mei 1964 hebben zich ondanks het slechte weer een groot aantal genodigden en belangstellenden verzameld bij de in aanbouw zijnde Vredeskerk aan het Molenplein. Monseigneur Kleve, de wijkbisschop van Keulen, is uitgenodigd om de hoeksteen van de Vredeskerk plechtig in te metselen en te zegenen. In zijn toespraak verklaart Monseigneur Kleve dat het Duitse volk met dankbaarheid de kans heeft aangegrepen om medewerking te verlenen bij het tot stand komen van deze kerk. Ook wijdt hij aandacht aan de gevolgen van de voorbije rampzalige Tweede Wereldoorlog. In het bijzonder de bloedige strijd om Overloon en Venray. Deze gebeurtenissen zijn dan ook de aanleiding voor de naam van de kerk. Na het inmetselen van de steen worden er vanaf het dak van de kerk door Venrayse duivenmelkers vredesduiven gelost. Na alle plechtigheden begeeft het hoge gezelschap zich naar het Duits kerkhof in IJsselstein. Onder de klanken van Ich hatte einen Kameraden wordt een krans gelegd bij het monument. Zondag 30 mei 1965 is een feestelijke dag. Op deze dag vindt onder grote belangstelling de plechtige consecratie plaats van de Vredeskerk. De plechtigheid wordt verricht door bisschop Monseigneur Moors van Roermond samen met deken Lone, rector Pothoff en pastoor Gerets. Met dezelfde assistentie draagt de bisschop een pontificale heilige mis op. In de middag is er een zitting in de kerk. Vele genodigden uit binnen- en buitenland zijn hier vertegenwoordigd. Terwijl de camera's van de Nederlandse televisie draaien, begint minister Dr. Marga Klompé met haar toespraak over vrede. De vele gasten en autoriteiten luisteren aandachtig toe. Na alle officiële toespraken verzamelt men zich op het gemoderniseerde Molenplein. Wanneer iedereen present is, maakt burgemeester Kusters van Venray bekend dat ter nagedachtenis van de in 1963 vermoorde Amerikaanse president John F. Kennedy het Molenplein omgedoopt wordt tot Kennedyplein. Mr. Visser Ho,
van de Amerikaanse ambassade spreekt eveneens enkele woorden van dank, om daarna onder klanken van het Amerikaanse volkslied het nieuwe naambord te onthullen. Op 9 mei 1971 wordt bij de Vredeskerk het lang verwachte Vredesmonument compleet met een klokkentoren en carillon onthuld. De grootste klok is een geschenk van de stad West-Berlijn. Wederom zijn veel Nederlandse en buitenlandse autoriteiten naar de Vredeskerk gekomen. Onder grote publieke belangstelling onthult kardinaal Alfrink niet alleen het prachtig monument, maar ontsteekt de kardinaal ook de lamp der broederschap. De gedachte achter de Vredeskerk is hiermee voltooid. De kerk is echter niet alleen een vredesgebouw. Het is ook de kerk van de nieuwe Christus Koning parochie. Op 5 mei 1991 is schutterij Het Zandakker Gilde Sint-Jan te gast in de kerk. Maar niet alleen voor de traditionele gildemis. Voor deze bijzondere gelegenheid is namelijk burgemeester De Fesch met zijn vrouw Paula De Fesch Derks uitgenodigd. Zij is al jarenlang beschermvrouw van de schutterij. Mensen van de Vennerij die hier naartoe gekomen bent om mede afscheid te nemen van onze beschermvrouw. Wij vieren vandaag feest met een grijs randje. U heeft dat misschien in de Pelemaars kunnen lezen. Maar we hebben een beetje weemoed in ons hart. Natuurlijk, het traditionele koningsschieten, wat door de eeuwen heen plaatsgevonden heeft, dat gaan wij vandaag ook doen. Maar wij nemen na 13 jaar afscheid van onze beschermvrouw. En dat doet ons altijd wel pijn. Ik wil een korte schets geven over het 13 jaar beschermvrouwschap van mevrouw De Fesch. U wist het bestuur te inspireren om tot de juiste besluiten te komen. Maar we hebben heel veel keren tezamen vergaderd onder zeer fijne omstandigheden. En uiteraard de gildemissen, het koningsschieten. U was altijd present, wat de schutterij natuurlijk bijzonder graag gezien heeft. Het dagelijks bestuur van de schutterij Het Zandakker, de Gilde Sint-Jan te Venray, heeft op basis van het besluit van de Algemene Vergadering van 19 februari 1991 en de daaraan verleende positieve sanctie van de Voordrachtscommissie van 29 april 1991 unaniem besloten mevrouw De Fesch Paula M.C. De Fesch Derks het erekruis van schutterij Het Zandakker, Gilde Sint-Jan, te doen toekennen en wel op de volgende gronden. Wegens haar jarenlange warme belangstelling en haar daadwerkelijke inzet bij de instandhouding van het oudste cultuurgoed in de wijde Limburgen, het schutters- en gildewezen en in het bijzonder haar inbreng in het dagelijks reilen en zeilen van de schutterij. Wegens haar waardevolle inbreng op kritieke momenten, waar zij de aanwezigheid en haar krachtige argumenten bijdroeg tot nieuwe motivatie en inzet van bestuur en leden. Wegens haar, ondanks haar drukke leven, regelmatige aanwezigheid bij alle officiële gebeurtenissen der schutterij. Het dagelijks bestuur stelt hiermee doctoranda ten voorbeeld aan alle leden en niet-leden der schutterij, het Zandakker Gilde Sint-Jan, en dankt haar hiermee met de hoogste eer die de schutterij in deze ten dienste staat. Mevrouw De Fesch, ik denk in een heel nobel gezelschap te zijner tijd, maar het zal een hele uitzondering zijn om het erekruis te kunnen verdienen. Maar u heeft door uw jarenlange inzet dat zeker verdiend. Mevrouw De Fesch, andere gelegenheden
plafond met de gouden gaai, de schuttersvogel, die u dan kunt dragen. En mag ik nu de majesteit vragen de daarbij behorende oorkonde te overhandigen en voor te lezen. Kijk eens. Hartelijk dank voor allen. Mevrouw de Vest, wij hopen dat u nog een heel fijn en een heel gezonde toekomst tegemoet, met uw man uiteraard, als u allebei rust gekregen heeft, dat u alle fijne dingen kunt gaan doen die u allemaal samen wenst te doen. Ik dank u zeer. Heel En dan wil ik meneer Pastoor uiteraard als onze geestelijk leidsman de zegen brengen. Meneer Pastoor, mag ik u nu de zegen. Zet af. Geweer. Zij heeft me vergund om heel in het kort vanaf deze plaats mevrouw de Vest van harte te feliciteren met haar onderscheiding, die, zoals u allen gehoord hebt, volkomen verdiend is. Mogen zij en haar man daar nog jaren van genieten, van een welverdiende rust, maar ook aan de gedachten dat zij die jaren hier in Venray goed besteed heeft, onder andere ook door de schutterij te steunen. Een folkloristisch gebeuren met toch een zeer ernstige ondergrond. Ondanks alle goede bedoelingen is de Vredeskerk nooit het centrum geweest van vredesmanifestaties of herdenkingen. Door de hoge exploitatiekosten en een sterk teruglopend kerkbezoek moest het bisdom de kerk helaas sluiten. In maart 2001 wordt de laatste mis gevierd. Welkom in de laatste viering van de Heilige Eucharistie in onze Venrayse Vredeskerk, toegewijd aan Christus Koning. Ook nu weer vechten, moeilijk te kanaliseren emoties en de realiteit van een te klein draagvlak om vorm. Natuurlijk, de emoties zijn begrijpelijk. Verdriet, boosheid, teleurstelling, machteloosheid. Daarmee beladen komen we vanavond hier samen. We weten dat kerkbestuur en parochiepriesters alle zorg hebben voor de sacrale voorwerpen die hier zo zorgvuldig bij elkaar gesperkt zijn. Nog zorgvuldiger zal omgegaan worden met het menselijk kapitaal. De vele vrijwilligers die de kerkgemeenschap en het kerkgebouw hebben overeind gehouden. Alles zal eraan gedaan worden om de integratie binnen de parochie Zuid zo goed mogelijk te laten verlopen. Van wat ik misdaan heb, heeft u
Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.